Vandaag ga ik praten over AI-agent. Wat is een AI-agent en hoe kunnen wij zelf eentje bouwen? Het woord agent of agentic wordt het vandaag heel veel gebruikt, en vooral met AI. Maar het woord zelf eigenlijk is niet een nieuw woord. Het is een heel oud woord. Die wordt de eerste keer gebruikt in de jaar 1980. En toen het woord agent was betekend een systeem die een plan kan maken in een actie uitvoeren, resultaat verzamelen en contact opnemen met andere agents. Op het einde van 2022 kwam ChatGPT met de eerste goede model. Het model was 3,5. En toen was de context window ongeveer 4000 tokens. Context window betekent hoeveel tokens kan het model behandelen in één bericht. Een token betekent in eenvoudige woorden gewoon een woord die bestaat uit 4 letters. 4000 tokens is heel klein vergeleken met wat hebben wij vandaag. 1 miljoen tokens. En toen moesten wij heel goede berichten sturen aan ChatGPT om goede resultaten te krijgen. En deze bericht wordt later genoemd als prompt. En hoe beter jouw prompt, hoe beter jouw resultaat is die jij zou krijgen van ChatGPT. Hier kwam het concept prompt engineering. En prompt engineering gewoon heel nauwkeurig een prompt geven aan AI om heel goede resultaten te krijgen van die AI-model. Later, het context window van het model wordt het beter en beter. 50.000, 100.000 tokens en 200.000 tokens. Met de grote context window kwam het concept context engineering. En context engineering betekent gewoon het context efficiënt maken en sturen naar de AI, zodat het AI kan beter resultaat geven. En met context engineering worden meerdere tools gebruikt om deze context beter te maken, zoals compaction en memory MD files. Die worden tot nu toe eigenlijk gebruikt in bijna alle AI assistants. Met een grote context window en context engineering en de tools die daar worden gebruikt, wordt het resultaat van AI beter. Maar toch af en toe merken wij dat het resultaat was niet zo goed. En hier kwam het concept hallucination. En hallucination betekent gewoon dat de AI gaat iets verzinnen. Dus niet echt een onderzoek doen of iets maken om jou te antwoorden. Gewoon, hij gaat liggen. Om de hallucination ziekte te behandelen bij de AI, moesten wij tools gebruiken te verifiëren dat de AI gaat echt het onderzoek doen voor ons en niet iets verzinnen. Tools zoals verification loops, self-correction en fact-checking tools. En hier kwam het concept harness. Harness, wat betekent harness? Als ik ga googlen het woord harness, zie ik deze foto's. Dus iets om het lichaam of het object te controleren en beschermen. Dus prompt engineering, context engineering, memory en verification tools, alles met elkaar wordt het onder het woord harness. En AI agent betekent een model plus harness. Dus een agent is gewoon een harness die een LLM model gaat gebruiken om jouw vragen te beantwoorden. In eenvoudige woorden, het werk van harness wordt in 2 layers gedaan. Dit is bijvoorbeeld de LLM model en de eerste layer boven de LLM en die tweede layer is achter de LLM. Of wij kunnen gewoon zeggen feed forward en feedback. Als je feed forward, dus als je een bericht gaat sturen naar die via een AI agent, wordt het aan het begin naar die eerste layer. En die eerste layer heeft een tool zoals prompt engineering, context engineering en memory MD files. Daarna worden deze behandeld in de LLM model. Daarna gaat naar de tweede layer en de tweede layer heeft alle verifications tools die in de harness gebruikt. En als ik ga naar de BI website, lees ik hier that there are many agent harnesses, but this one is yours. Het is heel simpel. Hij definieert zichzelf heel duidelijk als agent harnesses. Codex,
Claude, BI, OpenCode, GitHub Copilot, Cursor en Antigravity zijn allemaal gewoon een agent harness. Welke is beter, welke is de best? Iedereen eigenlijk gebruikt zijn eigen tools om zijn harness beter te maken. Ik heb gekeken op internet welke is het beste harness te gebruiken. Een van die artikelen die heb ik gevonden, die was in 28 maart gepubliceerd, zegt dat Corsa harness is beter dan de andere harnesses, volgens hun onderzoek, hun benchmark. Dus wat zeggen hun eigenlijk? Dat als wij Claude OS 4,6 gebruiken in Claude Code en in Cursor hebben wij 16% beter resultaat. Dus hetzelfde prompt in Claude Code en in Cursor. In Codex en in Cursor 6% beter resultaat. Anti-Gravity, Cursor 5% beter resultaat. Kunnen wij zelf een AI agent bouwen? Het antwoord ja, iedereen kan eigen AI agent bouwen. Maar het zou niet slim zijn zoals die AI agent die wordt gemaakt door de grote bedrijven. En ik heb hier eigenlijk eentje gemaakt, een eenvoudige AI agent gebouwd, alleen om het proces te visualiseren. Die wordt gedaan eigenlijk via Spring AI libraries. Ik heb ook Google gebruikt als een model. Ik heb ook Postgres vector database gebruikt via een container, via Docker. En om het resultaat te visualiseren heb ik een kleine frontend applicatie gebouwd via Angular. En hier zien jullie de grote beeld van mijn project. De user gaat een bericht schrijven via onze AI agent. Aan het begin wordt het via dus de frontend applicatie gestuurd naar die backend, Spring Boot controller. In de backend wordt het behandeld. In de agent service wordt het eigenlijk onze prompt systeem plus de history plus de tools die gaan wij gebruiken. Samen met elkaar, met de bericht van de user, wordt gestuurd naar die LLM-model. Die LLM-model eigenlijk, hier gebruik ik Google. Dus wordt het gestuurd naar Google. En Google gaat bepalen welke tools gaat hij gebruiken. Daarna wordt het teruggestuurd naar onze service, agent service. Bijvoorbeeld wil hij zeg maar zoeken in die database. Dus wordt deze gestuurd naar agent tools. En agent tools gaat die Postgres vector database oproepen om data te krijgen. Daarna wordt het teruggestuurd naar die agent service. Wordt het weer gestuurd naar Google model. En die final resultaat wordt teruggestuurd naar die user. Dit is onze controller. Die bestaat uit 4 endpoints. De eerste is voor een chat zonder history. De tweede met een history. En de derde gewoon delete. En die laatste endpoint om data te opslaan in de database. Dit is mijn applicatie. Dit is de front-end applicatie via Angular. En dit is de back-end. De back-end nu aan het runnen. Ik ga nu met een kleine bericht sturen naar via onze ping. En dan krijg ik de antwoord bang. Dus wat wordt hier gedaan eigenlijk? Via de back-end zie ik dat bing bang. Bing, dit was mijn bericht en respons. Hier zien jullie de tools. Dit is eigenlijk de tools die AI-agenten gaan gebruiken. Het is heel simpel, eigenlijk gewoon calculator, datetime en knowledge base. Dit is de database die onze AI-agent kan gebruiken om extra informatie te krijgen. Dit is gewoon eigenlijk wordt het gedaan via Docker. Bijvoorbeeld ga ik hem even vragen, wat is today date? En dit is zijn antwoord. Ik ga hier kijken naar de backend. Dus de agent heeft deze vraag ontvangen. Daarna gaat hij kijken, moet hij een van de tools gebruiken? Ja of nee? Ja, hij moet eigenlijk die date tool gebruiken. Hij heeft deze gebruikt. Deze tool heeft die antwoord gestuurd naar die agent. Daarna wordt het naar Google. En daarna wordt het naar ons gestuurd via deze chat. Waar zijn onze tools? Onze tools eigenlijk zijn hier. Tools. Dit is de eerste tool. Dit is gewoon een tool die kan worden gebruikt om data te krijgen van de Postgres vector database. Die andere tool, die date tool. En die derde tool
is gewoon calculator. Heel simpel eigenlijk. En als jij extra database gaat geven aan jouw LLM-model, deze concept heet RAG concept, Retrieval Augmented Generation. En via deze concept kan jij jouw eigen data toevoegen aan een model, zodat hij meer informatie kan krijgen over jou. En via deze concept kan jij jouw eigen data gebruiken met de LLM-model in veilige manier. En nu ga ik testen als hij mijn lateste tool gaat gebruiken, dus de database. Ik heb in mijn database informatie over employee policy. Dus ga ik hem vragen hoeveel dagen mag een personeel remotely werken per week. Remotely. Dus deze may work remotely up to 3 days per week. Dus ga ik kijken naar mijn vraag, hoe much deze employee. Hij heeft dus mijn tool absorbed. Dus die database bedoel ik. In Docker. Hij heeft hier een onderzoek gemaakt. Hij heeft 3 resultaten gevonden. Op basis deze resultaat wordt gestuurd naar die Google. En Google op basis van deze resultaat heeft zijn antwoord aan mij gestuurd. En als wij gaan kijken naar mijn agent service. Dit is mijn agent service. Eigenlijk heel simpel agent service. In mijn constructor wordt die system prompt gebruikt. En die agent tools ook. Dus deze wordt altijd gestuurd naar die model. Die system prompt, mijn system prompt is heel simpel system prompt, maar in die andere harnesses bedoel ik van grote bedrijven, die system prompt zijn files, niet een kleine prompt. En deze eigenlijk een deel van de harness. Ik heb eigenlijk in mijn agent niet verificatielayer gebruikt. Het is gewoon de eerste layer, zoals ik zei, die feed-forward layer. Dus het is gewoon system prompt, kleine system prompt. En de tools hier worden gezien als een MCP of plugin die kan de model gebruiken. Dit is mijn video-opname voor vandaag. Ik hoop dat het nuttig was voor iedereen. En dank jullie veel voor het kijken.